Ik sta in Heist op den Berg, volgens veel Mechelaars achtergesteld ruraal gebied, de Boerenboten. Maar dat is allerminst het geval. In Heist op den Berg woont ons bouwbedrijf, Verelst. En hier maken ze betonelementen voor onze nieuwe business-tribune. Hier zien we de bekisting, want die mannen maken hun eigen beton. Het is niet alleen beton, daar zit ook azer in, hè? Dit kom je dus niet alleen tegen in de automobielindustrie. Vandaag wordt met één transport 24 ton beton naar ons stadion gebracht. Vertrekken! Oké, we zijn weg.